En met Sven Kramer had Friesland vanzelfs een topper die kans maakt op die vrouwtitel. Maar hoe zit het ijs met de jonge Rijn in Friesland? Is er genoeg talent om de vrouwtop te heljen? In februari 2007 komt het grote publiek voor het eerst in de kunde met Marit Leenstra. Het dan 18-jarige talent uit Wiekel docht voor het eerst mooi aan het NK Junioren. Ze eindigt op een 1000 meter als vijfde. Ja, het ging echt heel slecht. Het is te onrustig en te wild. Ik doe net goed, het is jammer. Later dat jaar helpt Leenstra haar eerste echte grote prijs. Brons op een 1500 meter op het Nederlands kampioenschap. Ja, dat is fantastisch. In de jaren daarna, bij het team van TVM, vallen de resultaten aan. Maar het had last van wedstrijdspanning. Het maakt gewoon een wedstrijd is en dat het hartstikke leuk is. En dat het natuurlijk maakt als het net heel lust en gewoon zwanger niet te missen. Maar dat valt net mooi. Ze maken de oerstap naar het team van Hofmeijer. En daar komt Marit Leenstra er weer heel bovenop. Bij de Olympische Spelen van 2014 in Sochi helpt ze mooi Irene Wust en Jorien Termors goud op de ploegenachtervolging. Het is echt super om dit toernooi zo oud te sluiten en om hier gewoon maar die medaille te stenen. De Nederlandse vrouwen domineerden de ploegenachtervolging. In 2014, 2016 en 2017 winnen ze goud op de vrouwenbekerwedstrijden. Op 3 december 2017 riep Marit Leenstra, zat ze zelfs uit, haar beste wedstrijd eer. Ze wint goud op de 1500 meter bij de vrouwenbeker in Calgary. En dat doet ze in een Nederlands record. Ja, 52,6 een Nederlands record. Ho, ho. Mooi zeg. Wat een rit. En dan de Olympische Spelen van 2018 in Pyeongchang. Maar de ploegenachtervolging winnen Leenstra, Wust en Antoinette de Jong een zilveren medaille. Nog neer won Marit Leenstra een individuele medaille op de Olympische Spelen. Maar op 12 februari zit de 1500 meter op het programma. En Marit Leenstra jet bij de favorieten. Haar bedendwarp Wiekel is de kleervaart. Het wordt uiteindelijk een bronzen medaille op de 1500 meter. Maar toen moesten Mio, Takagi en de Bergsma nog. Ik denk, nou ja, die gaan er allebei weer onderdoor, dan ben ik weer vierde. Dus ik zag erbij al hangen, zou ik maar zeggen. Oh, ik ben gewoon zo blij dat ik eindelijk op het podium sta. Wat is dat, hè? Niet weer vierde? Ja, dat is het echt gewoon. Eindelijk heb ik een medaille. Ook individueel. En nou ja, het is geen goud en dat is natuurlijk uiteindelijk het doel. Maar ik ben gewoon zo blij dat ik op het podium sta, dat ik brons heb, dat ik niet weer vierde ben.